Goedemorgen. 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 Goedemorgen, Tanja. Hallo. Goedemorgen, Judith. Hallo. Ziet je de leiding? Ja, de organisatie, ja. Is dat met lange of korte ei? Liggen ze Met een korte ei. Liggen ze nog allemaal te slopen? Ja, de meeste liggen nog te slapen, ja. We moeten zo meteen opstaan. Nog heel even. En het opstaan bij, wie noem je het? Is dit het Kindervakantiewerk is kindervakantiewerk Herkenbos? Ja. Oké. Hoe maak je de kinderen meestal wakker? Is dat een ludieke manier? Is dat, Meestal gaat het vanzelf. het gaat vanzelf? Ja, het gaat vanzelf. Die werden vanzelf wakker. Ja. Ze zijn al wakker. Ze zijn eigenlijk al, ze lopen al een beetje rond. We maken wel altijd de leiding wakker op een ludieke manier. Maar de kinderen maken de leiding Ja, de wakker kinderen. op een ludieke manier. Er sluipen ook kleding. En Oh, die zo. werden dadelijk met pannen en deksels wakker gemaakt. En hoe laat is dat meestal? Nog 10 minuutjes. Van een uur af aan ongeveer. Oké, en is dat altijd een vast clubje die dat dan duidt, die dan de leiding wakker maakt? Nee, die kinderen die werden iedere keer aaier. En op een gegeven moment doen ze eenmaal met. Hè. Dus dat zijn altijd de jongste kinderen die dan de leiding wakker gaan maken. Oké. Hey, en jij ziet dan niet, jij slaapt hier niet? Nee, 4-2 niet. Veer niet. We zijn Ja. tot 's avonds laat wel hier Ja. en 's morgens als eerste weer. Maar andere leidingen die slapen hier wel. Ja. Gewoon de kinderen dadelijk de leiding wakker maken? Ja, maar ik ben al wakker, dus dat scheelt. Dus mij pakken ze niet vandaag. Oké. Voor de eerste keer in 3 jaar. Want dat is altijd een hoogtepunt als Dat is een dieptepunt voor de keren. Oké. Oh, dus dat moeten we maar gewoon laten gebeuren dan? Ja. Als het gebeurt, dan gebeurt het? Dan gebeurt Oh, het, er komt wie komt door aan? Ja, dat is ons mede-organisatielid. Ja, oké. Dat ook dan toesliep. Ja. Oké. Ja. Hey, en hoeveel dagen is het al en hoeveel dagen is het nog? Het is altijd 3 dagen met 2 overnachtingen. Oké. En voor hebben dit zijn alleen de oudste kinderen die blijven slapen. En dadelijk om 9:30 komt de rest. Voor hebben ze ongeveer 153 kinderen. Pardon? Ja. Die komen nog dadelijk allemaal. Allemaal uit Herkenbos. Allemaal uit Herkenbos. Mag ik dan concluderen dat het kindervakantiewerk redelijk populair is hier in de deur? Ja, Ja, dat klopt. behoorlijk. Ja, behoorlijk. Gelukkig wel. Ja, Daar blijven ze voor toes, in plaats van dat ze naar Italië gaan ze Ja. leven hier naartoe. ja, ik denk het wel, ja. Ja, En wat wordt je nou aan doen? Word je met het ontbijt bezig? ja ontbijt. verboden. Mogen we even kijken? Oh Wie dat- ja, als je wat- niet op de... Nee, dat huurt er bij. Hè. Kan. Vakantiewerk is vakantiewerk. Spek met ei op toren. Kijk, niet onbelangrijk is het ander. Ja, daar moest ik niet verstoppen. Goedemorgen. Laat, dat is goed. Maar je hebt wel faciliteiten, hè? Dat is de voetbalclub, hè? Ja, maar Die mogen verlenen deze Die dagen. mogen verlenen deze dagen, ja. potverdikkie. En kunt je dan ook spellen doen, bijvoorbeeld op... Ja, er werd dadelijk werd het spellencircuit opgebouwd. Ja. Om 8 uur werd hier alles geleverd om dag 2 op te bouwen. Oké. Dus dat... Voor het spellencircuit, de sportspelletjes, van alles. Huurde ik nou net spek en ei? Ja, nee, helaas niet. We hebben nog niet eiers gevonden die zo gek genoeg zijn om ons 's ochtends spaghetti te komen bakken. Oké. Wat staat er dan op het menu dadelijk? Als, Boterhammen met kaas en vlees. En picknickjes en pasta, chocopasta, hagelslaag. Geen bijzonder uitgebreid ontbijt. Maak ze de kinderen hartstikke blij met dingen. Ja, dat is Ja? ook zo, ja. Dat denk ik wel. Ja. Met boterhammen. Ik denk dat er hier meer kinderen leveren om boterham met ham hebben dan spek met ei. Dat denk ik wel. Oké. Ja, dat klopt. En wat zien dat de laatste... Oh, dat zijn ook de knutselwerkjes van gisteren die overgebleven zijn. Oké. Die hebben ze nog niet met naar huis genomen. Is er ook een... want ik kan me voorstellen dat voor sommige kinderen 3 dagen toch nog best wel lang is om... Goedemorgen! Goedemorgen! De camera voor de naast. Ja, een camera voor de naast. Ja. Krijg je er allemaal gratis bij. Ja. Kom maar, is er nog een momentje voor ouders om nog even te komen kijken? Oh, die mogen sowieso wel komen kijken. Ja? En we hebben ook heel veel aaiers als leiding. Die hebben dan een groepje met zo'n 10 tot 12 kinderen, zo 2, 3 leidingen. En dat zijn nog, zeker voor de jong kinderen, zijn dat nog de aaiers die dat doen. Heb je zelf ook kinderen gehad of bij
Ja, die hebben we nog steeds. Maar Kom ze niet vanaf, hè? Nee. maar die doen inmiddels niet meer met Nee. die ons allebei niet. Nee. Nee, Ook niet doorgegroeid richting leiding of zo, Ja, maar ja? die van mij zijn nog wat graaier en die werken nu en die kunnen nu niet meer als leiding helpen. Dus Hoe lang doet je dat al? 18 jaar. En waarom ziet je ermee begonnen? Ja, omdat mijn kinderen klein worden en Dus stroom je in? Ja, voor 18 jaar is het ook opnieuw opgestart. En dat was gewoon heel erg leuk om mee te doen. Ja. En mijn kinderen hebben dat altijd heel erg leuk gevonden. Dus je hebt een beetje aan de wieg gestaan van de doorstart. Ja, een beetje wel. Want ja. het heeft toen, hoe lang Dat stilgelegen? weet ik niet. Dat weet ik echt niet. Hey, en wat staat er vandaag op het programma? Wat zijn de activiteiten? Nou, we blijven vandaag de ganse dag hier op het voetbalveld. En ja, we gaan allerlei spelletjes doen. Er komen dadelijk allemaal springkussens. We gaan een spellencircuit doen. Ook voor de grotere kinderen. En er zit er een competitie-element in, dus ze kunnen ook echt een prijs winnen. Dus ja, dat maakt het wel wat uitdagender nog voor ze. Leiding werd vanzelf wakker doen. Is dat ook leiding? Dat is leiding, ja. Ik heb het woord verspreid dat hier in de cameraploeg kunnen snijden. Oh, en wat voor effect heeft dat gehad tot nu toe? Ik heb tegen ze gezegd dat ze gingen filmen wie de kinderen wakker zouden maken als ze in de tent bleven liggen. Toen kwam ik er in een boete. Dus dat ik hem gewoon doen. Dat is goed, ja. Oké. Ja. Hey, en als de kinderen moeten gaan slopen, is er een deadline, echt een harde deadline wanneer het stil moet zien? Nee, die zijn zelf redelijk meug. Ja, en zeker nu met zo'n warme dag. In principe proberen we wel iedereen om 12 uur zo ongeveer zover te krijgen dat ze dus gewoon slapen. Of in ieder geval in de tent liggen. Ik neem aan dat door de toiletjes zien en zo. Ja. Oh, dus het zien brave kindjes in Herkenbos. Wauw. Ja? En ze waren bezig, ja. Je hebt het gisteravond gewoon nog een dorpsspel en een bosspel en een kampvuur. Dus het is wel allemaal heel duidelijk georganiseerd en ja. Waar heb je het kampvuur gehad? Volgens mij Hier geacht. aan de kant. Aan de kant. Ja. Liedjes zingen, marshmallows. Marshmallows. Liedjes, ja, weet ik eigenlijk niet. Nee, weet ik Wel niet. vrij wel een dansje werden gedaan. een Allerlei dansje, ja. optredens had je voor. Ja. Ja. Hey, en nou wordt het vandaag, heb ik begrepen, 34 graden of zo. Is er water? Ja. Waar ze iets mee kennen? Oh, dat is de boekschuifbaan. Afwasmiddel en de geest de brandweer. Hè? De achterlikte, die wordt altijd opgebouwd op zondag. De boekschuifbaan, dat is bij de kinderen. Nou ja, Ja, dat is traditie. Traditie, ja, als dat die dan hebben we niet is, dan ook is KVW niet compleet. nee, dat klopt. Ja. Ik zie bij jou de twinkeling in de... Je ziet echt happy campers, hè, als het kindervakantiewerk Ja. is. Ja. Ik denk dat ze dat nog wel moest zien. Want anders Ja, dan anders krijgt ze is dat ook het niet ding. zoveel jaren Nee. georganiseerd. En testjes van 's morgens vroeg tot 's avonds laat eigenlijk paraat. Hè. Ja. 18 jaar ervaring en G. Een jaar of 12 denk ik. Ja, zo'n ik denk het beetje. ook wel. Ja. Ja. Ook via de kindjes Ja. en nooit meer weggegaan. Nooit meer weg. Nee. Is het nou ieder jaar hetzelfde programma of verzint je ieder jaar ook wel nieuwe dingen? Of er zijn nieuwe spelletjes. In principe is het een beetje hetzelfde. Nou, dat we op maandag beginnen met een speurtocht door het dorp. Maar dat is dan ieder jaar een andere speurtocht. De ene keer met foto's en de andere keer een crazy 88. En dinsdag meestal hier op het complex en dan allemaal spelletjes. En op woensdag gaan ze allemaal weg. Ze gaan allemaal op een uitstapje. Dus. Een oeststep. En dat is dan het En dat is de afsluiting, ja. weet is al wat het oeststepje is. Ja, dat staat in het programmaboekje. Oké. Ja. En dat is dit jaar? De kleintjes gaan naar Kitskesberg en de eieren gaan naar het Steinerbos. Oké. Kitskesberg speeltuin? Ja, hè? hier om de Ja, hoek. ja. Oké. Door kunnen ze dadelijk het ontbijt Ja, dan komen? doen we dadelijk de tafels dekken en dan zetten we alles op de tafels. Oké, neem je ook bestellingen aan? Ik denk dat we nog wat Zatters om hebben hebben. bruto Mexicano. Ja. Nee, dat staat toch? Dat is van de kantine. Koffie kennen we Ja, koffie kennen voor ja. En een boterham hebben we misschien wel Ja, boterham. fruithagel of hagelslaag. Nou, we draaien vandaag een tropenrooster, dus we zien om 7 uur begonnen. Oh ja. Heb jij ook koffie gehad? Ja, eine. Eine.
Ja, wilt u koffie? Nee, Frank kan je zich verslopen. de is tot de vrouw in bed moet gestaan. Wat heeft ze gedaan? Alleen even de tand gepoetst? Ja, gelukkig wel. Dus maar dan heb je misschien nog een tasje koffie voor? Natuurlijk heb ik koffie. Ja, voor ik allemaal hebben we een tasje koffie. Hey, maar nogmaals, het plezier straalt er vanaf. Ja, dat is het. Bij de meneer is het. Ik moest hier even een beetje opstarten, hè? Ik ben net wakker. Ik vind dat opstarten niet heel gek. Timo is dus die is als klein jongske bij ons begonnen en is doorgegroeid tot leiding. Ja, dat is toch het mooiste voorbeeld? Dat is de zoe het niet zeggen, maar als hem zo zuus, maar het is het mooiste voorbeeld van wie leuk het kindervakantiewerk is. Want ze blijven er gewoon bij. Ja, dat is ook zo. Ja. Hey. Ja, het is het hè. Nee jong, respect voor dich. Ja, zeker. Ja. Goed. Goed, ik ga wat koffie voor je. Ja. Wat maak je? Dankjewel. Oh, hier stond deze. Oh, de pizza woensdag. Ja, dat is voor de vrijwilligers die geholpen hebben. Voor doen, als iedereen terug is, doen voor met alle vrijwilligers die willen doen voor pizza nog maar afsluiten. Als dankjewel. Leuk. Ja.